In het afgelopen jaar hebben we stap voor stap gezien hoe dit prachtige MFC in Oostburg vorm kreeg. En nu staat het er. Midden in aantrekkelijk Oostburg met een prachtige inrichting van de buitenruimte. Vanmiddag om 12 uur gaan we het officieel openen. En dan weten we ook hoe het gebouw gaat heten. We zijn hier in de gezamenlijke hoofdingang van de Berenburcht en van de kinderopvang. En rechtdoor is richting kinderopvang, die kant op. En dan gaan we nu naar rechts en dat is, daar zijn de lokalen van de Berenburgt. We hebben hier een centraal deel en 3 lokale onderbouw. En dan hebben we aan deze kant hebben we een directiekamer en een personeelskamer. Waar ook over het algemeen wel leerlingen werken. Maar die bedoeld is ook voor teamvergaderingen en andere bijeenkomsten. Dan hebben we recht vooruit hebben we de speelzaal. En hier aan de rechterzijde hebben we een kleuterlokaal. Kunnen we misschien eventjes binnenkijken. Dat is het kleuterlokaal van juf Evelien. Die nog heel druk is met voorbereiding voor de dag van morgen. We hebben hier vooruit de speelzaal. Speelzaal is bedoeld voor de kleutergroepen. Woensdagmiddag vinden er ook andere dingen plaats. Zoals yogalessen. De juf voor de yoga die zit al helemaal klaar. Dan vervolgen we deze kant op. En dan hebben we hier in het hart van het gebouw hebben we de centrale keuken. Deze lichte, mooie ruimte wordt gebruikt door alle gebruikers. Het is ook het centrale punt waar de koffie staat. Die wordt gebruikt door de kinderopvang en door de collega's van de school tussen de middag voor tijdens lunchtijd. En dan is dit het deel op de begane grond van de Berenburgt. En dan gaan we hier rechts de trap op. Een brede trap. Waarbij we alle kinderen aan hebben geleerd om altijd rechts te houden. We hebben hier het eerste lokaal, is het lokaal van groep 7. Dus juf Connie ook druk bezig met de voorbereiding voor morgen. Naast groep 7 groep 8. Dus grote, lichte lokalen. Automatisch lichten die aanspringen zoals je ziet. En een mooi zicht vanaf de verdieping, dat waren we natuurlijk ook nooit gewend. De kinderen vanuit deze lokalen van de bovenbouw werken niet alleen in de lokalen zelf, maar de ruimte eromheen wordt door alle groepen gebruikt om individueel werk te doen, groepswerk te doen, werkstukjes te maken. Want het onderwijs van nu speelt zich natuurlijk niet alleen in de klaslokalen af, maar ook in de ruimte eromheen. En daarin past een ICT-deel, zoals we hier aan deze kant zien, maar ook de zitjes aan de andere kant, waar kinderen in kleine groepen opdrachten kunnen doen en dan later weer kunnen aansluiten in de klas. En verderop in de gang, als we doorlopen ter linkerzijde, want dat zal mijn collega straks vertellen, beginnen de lokalen van de andere school, van de Sint-Bavelschool. Ik ben Mark van Vlierbergen, directeur van de Sint-Bavelschool en ik geef een kleine rondleiding door ons gebouw, de school, de kinderopvang en de GGD-ruimtes. Op dit moment hebben we een aantal leerkrachten een cursus op school en we hebben hier beneden een bouwhoek. Kinderen zijn op dit moment bezig met het thema dieren, dus we zien nu een dierentuin met slangen en andere enge beesten. Dit is een van de 3 kleutergroepen die we hebben op dit moment. Hier zitten de allerjongste, dit is groep 1B. Nou, op ons prikbord komt het thema dieren natuurlijk weer helemaal terug. Dus een spectaculair oerwoud met papegaaien en apen is ook voorzien. Hier beneden is verder ook nog onze huishoek. We hebben bewust gekozen voor hoeken op de gang, zodat kinderen van alle 3 de klassen hier ook gezamenlijk kunnen spelen. Sinds deze week hebben we een nieuwe, de trap lag er natuurlijk al langer. We hebben een bedrijf bereid gevonden hier uit Oostburg, Signtex, om stickers te maken met alle tafels erop. En dankzij sponsoring van de WEA hebben wij deze trap kunnen realiseren, waarbij de kinderen nu, als ze binnenkomen en naar boven gaan, alle tafels kunnen oefenen. Maar ook de juf van groep 4 zet hem gewoon in tijdens de lessen. Dus wij bewegen tegenwoordig tijdens het rekenen. Hier zit groep 4. Deze kinderen die vanaf groep 4 starten ze bij ons met tabletonderwijs. Dus de tablets staan in de hoek nu allemaal op te laden. Ja, kinderen hebben, ondanks dat ze op de bovenverdieping zitten, toch nog zicht op enig groen. Want op het dak ligt, het is geen zwart dak, maar gewoon een groen dak.
En hier hebben we verder ook de nestjes waar kinderen zelfstandig kunnen werken. En ondertussen hebben ze een uitzicht op de leerkrachten. Dus kunnen ze kijken of wij wel braaf ons brood opeten en of we dat allemaal netjes doen. Hier is groep 6. Meester Wiets is nog druk aan het werk. Is zijn klas. En ook zij werken inmiddels met de tablets. Volgend jaar gaan groep 7 en 8 ook met tablets werken. Dan vervolgens hebben we hier nog groep 3. Dus hier begint het lezen en schrijven. Dus een volle boekenkast buiten de klas. Nou, we zitten in dit gebouw dus nu met 4 organisaties. De 2 scholen, kinderopvang en de GGD. Hier is de GGD-ruimte. Dus ouders komen over het schoolplein binnen voor het consultatiebureau bijvoorbeeld. En kunnen dan zo rechtstreeks naar de GGD. Ze kunnen hier bij de boksenkamer de kinderen alvast uitkleden. Ze kunnen ze wegen, ze kunnen ze meten alvast. En dan via deze deur komen we in de ruimtes van de Stichting Kinderopvang. We hebben hier een buitenschoolse opvang, een kinderopvang en een peuterspeelzaal. En dat zien we ook gelijk aan de inrichting, andere spulletjes. En hier is de kleine opvangruimte, dus voor de wat jongere kinderen. Hier zit ook een juventgroep op maandag en dinsdag. We zien hier gelijk de andere inrichting natuurlijk, de andere spulletjes. En als we verder lopen komen we in de peuterspeelzaal. Dus kinderen kunnen hier lekker een boekje lezen, allerlei hoeken. Dezelfde pictogrammen die je op de basisschool eigenlijk ook tegenkomt. Hier is het thema eten volgens mij, want ik zie boterham met hagelslag. Hier zit de allerkleinste. Die kunnen hier slapen of spelen, dus heel de dag. Hoe gaat dit gebouw nou heten? Dat is natuurlijk de grote vraag. En we gaan proberen dat op een leuke manier aan jullie te laten zien. In de prijsvraag die we hier hebben uitgeschreven om tot een aansprekende naam voor dit MFC te komen, werd deze naam 9 keer genoemd. Een enkele keer zonder lidwoord en soms het meeste met een lidwoord. Zijn naam van dit gebouw heeft alles te maken met de zelfbewuste aard van de inwoners van deze centrumgemeente. Met de frisheid, de beweging en de dynamiek van de kwaliteitsslag aantrekkelijk Oostburg waar we hier volop in zitten. Nee, deze naam heeft niets meer te maken met vermeende opscheppers uit het verleden, maar alles met het hernieuwde zelfbewustzijn van de Oostburgers. Laten we samen maar eens aftellen. We beginnen bij de 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dit is spannend. Enorm. Als we allemaal zijn geopend, de shutters, dan zien we de naam van dit prachtige gebouw, de Windmaker. En jongens, Finn, Emma, kom erbij staan hier bovenop het podium. Wij geven met z'n drieën een klap. Dan doen we even 3, 2, 1. 3, 2, 1. Yes!